Dus Akko is niet bewoond tot eigenlijk de 17e, 18e eeuw en dan wordt die stad pas bewoond. En eigenlijk hebben we dus een pure kruisvaardersstad die nooit verder geëvolueerd is. Wat jullie in Europa kennen is altijd terug herbruikt en opnieuw verbouwd. Ik kan je met jullie hier niet binnen, hè? Maar hierachter, geloof mij, is een heel netwerk van straten gevonden. En als je daar wandelt, dan wandel je echt in een kruisvaardertijd. Мы здесь ходили. Какой здесь номер? Главное номер. 11, смотри. Мила, тут не 11 надо включать? 18, я не знаю. А, да, вон книжка. А где 9? Je zegt, mag ik even naar, oké, is hij daar binnen geraakt. En hij hoorde inderdaad veel vrouwenstemmen. En dat bedoelt de constructie die stijl zag. Hij zegt dat ik ben in iets ondergronds iets, ik ben in de crypte van de Heilige Johanneskerk. En zo heeft dat, toen jullie hier kwamen, was dat de crypte van de Heilige Johanneskerk. Vandaag de dag zeggen we nee. Die kruisvaarders waren hier nooit. We zitten hier niet in een onderaards iets. We zitten hier gewoon op straatniveau. Van de stad in boven. Dat was een straatniveau. En een kerk, daar klopt niet, een kerk staat meestal alleen. Het is niet ingebouwd en heel gebouwd. Vandaag weten mensen dat het een eetzaal was van die orde. En de constructie is in orde. Ik heb wel goed om te bewijzen wat dit is. Le reste de Saint-Jean de Acre. Hetgeen wat overblijft van Saint-Jean de Acre. In Engels klinkt dat mooi. Een beetje bij ons de hallen. Kennen jullie de hallen? Ja. Een beetje aan denken. El Jabbar was een vreemdman, maar heeft ook eigenlijk Akko terug internationaal mode. Dat zijn de hallen. Als je daar ziet die kloktoren, als je bij Philippe staat kan je het beter zien in het midden. Dat dateert vanuit de tijd van Abdel el-Hamid II. En die hebben we eergisteren ook gezien in Spaat. Ik geloof dat torentje, ik heb jullie verteld, er was zo'n sultan. Die ook de Armeniërs bijna allemaal heeft omgebracht. En die wou zichzelf vereeuwigen en die staat nog mooi recht. En dat zie je ook in Jaffo. En Jaffo is dat ook van dezelfde man. Ja. Je had er een in Jeruzalem, die is weg. In Jaffo, in Haifa heb je een, in Zichem, Nablus en in Akko en Sfaad. Dit is al een toren in Jaffo. Turkse Lang geleden, dat een vrouw die in die oude stad woont, Een onderaardse gang van de Tempeliers. ja, ontwateringssysteem, dat wilde maar niet weglopen, dat water. Terwijl de stadsdienst van Archemin souterrain des Templiers. die raakte er ook maar niet aan uit. Wat bleek? Dat die vrouw haar afvoer altijd in die tunnel aan het lopen was tot alles vol zat. Hij heeft dat helemaal ontruimd en wat jullie, die stank daar in het begin is daar niet meer van afkomstig. Ik ga vertellen van nee. Dat is ook schoon water, je gaat het wel zien, dat is mooi grondwater. Dus jarenlang hing dat daarin. En zo is dat eigenlijk per toeval ontdekt. En dat is eigenlijk het mooie van Akko, dat nog opeens ontdekt men nog. En onder die oude stad, waar dat we doorgewandeld zijn, zitten er natuurlijk dingen van de kruisvaarders. Hè. Nou, waar zitten we hier in ons verhaal? We gaan hier in de buurt van de Tempeliers. Je ziet in de boom, van het plafond, dat er nog sporen zijn van een hek dat hier zat. Kan je dat zien, die gaten? De Tempeliers, wie waren dat? Het waren ook zo'n monniken die plaats op de Tempelberg kregen van de kruisvaarderkoning. En die eigenlijk een soort soldaten waren die de pelgrims, de toeristen moesten beschermen. Als je bij de Tempeliers toetrad, gaf je natuurlijk je vermogen aan de Tempeliers. En van een arme orde zijn die een bijzonder rijke orde geworden. Dus ook moesten jullie nu in die tijd leven van de kruisvaart.
je pose alternativement et pas 3 fois l'épée sur l'épaule droite, puis l'épaule gauche et enfin sur la tête. Et ceci en souvenir des pieux chevaliers d'antan, tels que Roland, Olivier, Renaud, Bayard, le maître Hiram, constructeur du temple, et de Jacques de Molay, dernier grand maître des Templiers. Moi, chevalier, Philippe Laurent, au nom du Dieu Tout-Puissant, de Saint Michel Archange et de Saint Georges, prince et martyr, je te fais chevalier. Sois preux pour l'éternité.